Esta pensa não tem esperança Of mais. jij denkt zelf dat er geen hoop meer is. E mensagem de família tem para bisabo, tem esperança. De boodschap van het gezin is om te laten weten dat er hoop is. Cristo está capaz para fazer lo que está impossível para gente vira possível para abo. Almeida, Vanochtend die mensagem bonita heb ik een mooie boodschap over je família. over het gezin. Isso é importante. Want het is belangrijk. E é mesmo coisa, En hetzelfde como eu também compartilhei com a wat ik ga delen vanochtend, tem a ver com a família de Deus também. heeft ook te maken met het gezin van God. Amen. Deus bendicionado, welcome in God Deus zegen je, casa. welkom in het huis van God. Se botei para promébia, Als je voor het eerst bent, nós que para sentir bom bini. willen we dat je verwelkomd voelt. Sabe que Deus te estimado. Weet dat God je lief hebt. Sua casa tem Zijn huis is er como lugar de refúgio, als de plek van toevlucht. ou lugar de formação, Om je te vormen, casa de transformação. om je te transformeren. Que a minha vida não está agora cambiar, Waar levens worden veranderd. mas vira maneira Deus que para não tá. Om te zijn zoals God wil dat ze zijn. Amen. Amen. Nós tura cresce forma, We zijn allemaal op een manier opgegroeid. então também nós a deformar na caminha. En soms zijn we misvormd onderweg. Dat Deus sua palavra dentro sua casa Gods woord in zijn huis tem is er para molhar nos back, om ons weer samen te kneden. para formar Om ons nós, te vormen. para vira o qual Deus quer para nós, Om dat te worden wat God ons voor geroepen heeft. para nós poder mandar, Zodat we gezonden kunnen worden. maneira flecha na nemanje guerreiro, Zoals vuurpijlen. para alcançar o qual Deus chama nós para alcançar, Zodat we kunnen behalen wat God ons voor geroepen heeft. maneira pijl na nemanje guerreiro. Zoals pijlen in de handen van een strijder. Esse não está como Deus o Dat zijn we zoals Gods kinderen. para esse boiunan tá também pabo. Maar dat zijn ook jouw kinderen voor jou. Amen. Amen. Nossa papi na corso de família, We hebben het in Curaçao over het gezin. aqui não também. Hier ook. De como este papi tanto de família? Waarom moet er zoveel gesproken worden over de familie? Gezin. De com tanto assim, na. Waarom zoveel? É para mim caminho que botar o formar, De eerste plek waar je gevormd wordt, tá dentro família. is in je gezin. É que para mim caminho que a mi cubo a waro formar, De eerste plek waar jij en ik gevormd zijn, tá dentro nossa família. is in ons gezin. Quem nasce na palo? Wie is er aan een boom geboren? Você tem que pensar minha família. Sommige mensen zeggen, ik heb geen familie. Não gosta da família tu cos, Je houdt niet zo van je familie, pero botar uma família. maar je hebt een familie. Asa se botar biba bosso, Zelfs al woon je alleen, botar bidio família. je komt van een familie af. Gezin. Amen. Amen. E enang nós tá waro formar. En daar worden we gevormd. O bebê nós não gosta papia, Vaak houden we niet van om het erover te hebben, de família. over het gezin. Ni nós não gosta para mexer que tópico de família. En we houden er niet van om dat onderwerp te raken. É motivo tá para essa três op coisa arriba. Want het brengt veel dingen naar boven. Então, tinha nós tá pensando, e não posso nada que com aqui dus no três nang arriba En para soms mim. denken we kunnen niks met die dingen, dus praten er niet over. Não haal ze niet aan. Para sobra uno, esta três ek dolo con la mi corda dolo. Want het laat me denken aan de pijn die ik heb gehad. Então me te querer como posso nada com ele. En ik denk dat ik er niks mee kan doen. Nós tá pensando que nós não pode cambiar nada mais. We denken dat we niks meer kunnen veranderen. Tinha nós não quer cambiar nada mais. Soms willen we niks meer veranderen. Realidade tá, In realiteit is het zo dat botar ganha oportunidade je gelegenheid krijgt para sana om te genezen. e também a mensagem da três esperança. En ook brengt de boodschap hoop. Or um jovem talanta mira e família robes. Wanneer de jongere opgroeit en het gezin verkeerd ziet. Então of abo mesta pensa não tem esperança Of mais. jij denkt zelf dat er geen hoop meer is. E mensagem de família tem para bisabo que tem esperança. De boodschap van het gezin is om te laten weten dat er hoop Que is. Cristo está capaz
Pahasi lo que está imposible para gente vira posible pabo. Dat Jezus bij machten is het onmogelijk mogelijk te maken. A mí no abindi un cas perfecto. Ik kom niet uit een perfecte Mi gezin. casa no abindi un cas perfecto. Mijn echtgenoot komt niet uit een Ma abindi un cas perfecte que a mí gezin. nunca mi tata anda na casa. Ik kom uit een gezin waar mijn vader nooit thuis was. A mí conoce mi tata me inta dormir. Ik heb mijn vader in de ochtend slapend. Me inta dormir lá, me tem florinha na mi cama, pero no mi tata. Wanneer ik wakker word, dan krijg ik guldens bij mijn bed, maar niet mijn Ti vader. minha inte cama na florin, Soms de kop van de bed helemaal vol met guldens, pero no mi tata. maar niet mijn vader. Mi casa alanta, Mijn echtgenoot is opgevoed de un cas. bij een huis Ku shete rumanga fo, shete rumang na cas. met 7 broers en zussen van het gezin zelf en ander buiten het gezin. Mi tata no abati mi nunca, Mijn vader heeft me nooit geslagen, pero la si mi falta si. maar hij heeft me wel gemist, doen missen. Mi casa su tata no maltrate, Mijn echtgenoot zijn vader heeft hem niet mishandeld, pero la si dolor si. maar wel pijn gedaan. Probablemente su rumana tambe. Ook zijn broers en zussen. Pero mi estima mi tata. Maar ik heb mijn vader lief. Mi casa estima su tata. En mijn echtgenoot die houdt ook van zijn vader. Então Deus ha dado nos uma oportunidade para conhecer Cristo. En God heeft ons de gelegenheid gegeven om Jezus te leren kennen. Então door die Cristo, En door Jezus Christus nós vamos sanar. zijn wij genezen. Nós permitir sanar nós. Dus we hebben toegestaan Mas dat me hij pora ons conhecer genas. Cristo, Want ik kon God kennen então tem dolor. en de pijn vast blijven Então houden. nós está se opi. En dat doen we vaak. Nós está querer ter dolor. We blijven aan de pijn vasthouden. Nós está querer ter We experiência. blijven vasthouden aan de Nós está ervaring. querer ter coisas bio. Aan het oude. E nós não estamos sanar. En dan worden we niet genezen. Biami tata sutami, of niet sutami. Eén keer heeft mijn vader nog geslagen of niet eens geslagen. Ele gritami. Hij heeft namelijk geschreeuwd. Maar benta me curpa bau, mas sabatia. Ik heb mezelf op de grond gegooid Maar en je ik heb masha erg mes. een trap. Ik vond het heel erg. Paso nunca matende zundrami. Want ik heb nooit gehoord dat hij mij Tapa schreeuwde. tapio cultura biana com mi mama zundrami Het com was nog dalmi cultura erger dan konei. toen mijn moeder dat deed en geslagen had en alles. Tá ja gewoon normaal. Dat vond Me ik dá se me normaal. kona pa minha isso, tá? Want ik doe dingen waardoor ik deed dingen waardoor ik geslagen werd door mijn moeder. Pero me no quero ter nene coi. Maar ik bleef daar niet aan vasthouden. Mi tata tate nunca mi tata queiro com nós, nunca nós a mim vai vakansie com mi maior nunca. Mijn vader was er niet. Ik ging nooit op vakantie met mijn ouders. Nunca mi kerst mi tata vai escola para me bem ma quero assim, tata me Eén keer is rapport mijn vader falso school se todo gegaan. um verhaal. Toen was ik blijven zitten. Ik had een valse rapport, maar dat is weer een ander En pa verhaal. colmo dat bom visita. Het was geen goede bezoek. Para mi tata não assim nada nunca leuk com mi. Maar mijn vader heeft nooit iets leuks met mij gedaan. Você quer ter para mi tata dokter? Weet je wie Ah, mi so. mijn vader naar de dokter bracht? Ik alleen. Mi tinda horas com ne. Urenlang. Mi ta passa mais bom mês com ne. En we hebben het fijn samen. Mi ta se turcos com tindia berco se costa médico. Ik doe alles wat medisch hem helpt. Mi ta purba sali, mas que ta be para si mangunang. Ik probeer 1 keer per week het liefst met En ze weg sali te com mi gaan. nunca. Hij is nooit met mij weg geweest. Mi nota pegai nang, mi ta contabo pa hasi abo liber. Ik ben niet gestagneerd. Ik zeg het zodat jij vrij wordt gezet. Amen. Amen. Pues ave me inta. Dus vanochtend, Ai bo coração. open je hart. Dios que papia cubo. God wil tot je spreken. Amen. Amen. De un família ta soso de hopicos. In een gezin Mita lesse gebeuren er tekst vele Bijbel dingen. me que betene. Hopicos ta passa. Vele Ora dingen nós zijn está gebeurd. lantando. Wanneer we opgroeien. De un hogar ta soso de hopicos. In de woning gebeuren vele dingen. Ta e pa camina cubo ta waru forma. Het is een plek waar je gevormd wordt. Cos bom. Goede dingen E timbia hopicos malu. en soms vele slechte dingen. Tanto de família de sanger In het bloedverwant gezin e a família de Deus. als in het gezin familie van God. Kiko te família. Wat is het gezin? Segundo Wikipedia, Volgens Wikipedia. denk ik dat papina de homem como é. Gelukkig heeft het nog steeds over man en vrouw. Família é grupo de persona Is gezin een groep van personen que está uni com outro, die eensgezind zijn met elkaar. para meio de matrimônio, Zoals in een huwelijk, sanger bloedverwant of adopção. of adopteren, adoptie. Esta consiste de hogar Het bestaat uit een woning que está intercambiar com outro, die interactie met elkaar hebben de na respectiva posição social. en het sociale aspect.
Bijvoorbeeld esposo con esposa, Bijvoorbeeld echtgenoot en echtgenote, mayor cuyu, ouders en kinderen, rumanang. broers en zussen. Wikipedia no conoce abuela, Wikipedia kent geen oma. maar no si conoce oma con nieto. Wij kennen ook oma en kleinkinderen. Dus ik gezin que te biba junto de un cas. Het gezin wat samenwoont in een huis. Essa é família. Dat is het gezin. A mim que toca é tema assim aqui. Vandaag wil ik het onderwerp zo gaan bepalen. Nós. Wij. Nós. Bliss um Wij. manibo Zeg tegen nós. degene naast je. Wij. É tabai over die Het nós. gaat over ons. Bicene manibo. Zeg tegen degene naast je. É tabai over die Het nós. gaat over ons. Então se é gente manibo ta parte de bo Als família no degene bicene naast je- outro banda. Naast je deel Bisa is é van je sum de gezin, bo zeg het família. niet. É tabai over die nós. Zeg, het gaat over ons. Amen. Amen. Gênesis 1 versículo 26. Genesis 1, 36. E ora e Dios avisa, laga nos trajende según nos imagen conforme nos semejanza. Y laganan gobernar ribe piscanan di lamang, y ribe parnan di cielo, y ribe bestia dan di cria, y ribe hinter, etera, y ribe turbesia kuta, lastra ribe terra. Dios apapia, kusumes, God sprak tegen zichzelf, suyu, zijn kind e su Espírito Santo. en zijn Heilige Geest. Bijbel por avisa, De Bijbel kan vertellen, Dios ha creado gente. God heeft de mens gemaakt. Él la manda a gobernar, Hij heeft hen gezonden om te regeren. etcétera, etcétera. Ga maar zo door. Pero él avisa la ganos. Hij zei, laten wij. Anto nos tinkuta mescos con Dios. En wij moeten zoals God zijn. Nos está creado en su imagen y semejanza. We zijn gemaakt in zijn evenbeeld. Nos ting su carácter. We hebben zijn karakter. Nos ting su manera de estar. We hebben de manier waarop hij ook is. Dios avisa la ganos. God zei, laat ons. E no así eso so. Hij heeft het niet alleen gedaan. Banco mina Efesios 5, We gaan naar Efesiërs 5, versículo 21. vers 21. Tata, nós agradecemos obviamente por a palavra. Vader, we danken u vanochtend voor Llega uw no woord. coração de gente. Dat het tot de harten kan komen. Tata, que nós não nos nos coração duro para com nossa família, Vader, dat we ons hart niet verharden met para ons que nós gezin. não hebben nos coração para o Espírito Santo. Maar dat we ons hart openen voor uw Heilige Geest. Espírito Santo, Geest van God, quebra em nós breek in ons. tur dureza, Alle hardheid, tur quer, alle eigen belang. tudo o que nós está tendo para nós mesmos, Alles wat we voor onszelf houden. tudo o que nós não quer abrir para bodrenta, Alles wat we niet willen openmaken, zodat u binnen kan komen. passionabo. Haal ze neer. Em nome de In de Jesus. naam van Jezus. Tata, tudo o que está troba o meinta, Dat alles wat ons tegenhoudt vanochtend. e te maranang, e te manang cautivo, em U nome de verbindt heeft in de Jesus. naam van Jezus. O Espírito Santo, Met uw Heilige Geest. ministrar na nos vida nang. Aan ons In de naam dienen, van onze Jezus. levens. In de naam van Jezus Christus. Amém. Amen. Efesios 5, Efesiërs 5, versículo 21. vers 21. A Bíblia diz: sea sumiso na outro den el temor do Senhor. Sea sumiso na outro den el temor de Cristo. Et família também tocante de nós. Gezin gaat over ons. A Bíblia também diz para nós estar sumiso na outro. De Bijbel zegt dat we ons moeten onderwerpen. Opiende compreender submissão robês. Vele mensen hebben onderwerping verkeerd begrepen. Submissão não é opressão. Missie is niet onderwerpen. Nou, onderwerpen is niet onderdrukken. Onderwerpen is niet onderdrukken. A intenção de submissão De intentie van onderwerping não está para gente oprimir outro. is niet zodat je elkaar onderdrukt.
Hoben ang kuta bij casa. Jongeren die gaan trouwen. En homber ta cabeça de casa. De man is het hoofd van het gezin. Não para oprimir sua família, Niet om zijn gezin te onderdrukken, pero para ser responsável para sua família. maar omdat hij verantwoordelijk is voor zijn gezin. Para cuidar, Om ervoor te zorgen. para sorupé. Om voor hem en haar te zorgen. Mulher tá sometendo na sua casa, De vrouw die onderwerpt zich aan zijn man. não para você ter medo de je, Niet omdat ze bang is voor hem. nem para você não ter nada de bisa, Niet omdat ze niks te zeggen heeft. para você ter autoridade que Deus põe para cuidar, bo. Want het is de autoriteit die God heeft geplaatst om voor jou te zorgen. Mas é um honor para você someter. Het moet een eer voor jou zijn om je te onderwerpen. Pero homber, Maar man, para você casar, voor jouw vrouw, mas é um honor para someter na bo. moet het een eer zijn om aan jou te onderwerpen. Alô? É mas um honor para someter na bo. Het moet een eer zijn, Você botou homem de Deus, want je bent een man van God. com temor para Deus. Met vrees voor God. Com tá assim que tá someter na bo, Wat doet dat zij zich onderwerpt aan jou? para temor de Cristo. Voor de vrees van Christus. Não para você ter medo, bo. Niet omdat ze bang voor je is. Para você tá diabólico. Dat is Want demonisch. dat is duivels. Amen. Het is someter na bo. Onderwerp zich aan jou. Me te someter com Ik tu respeito onderwerp me met alle casar. respect aan mijn man. Het aqui um peso foi mim. Het haalt een zwaarte van mij af. Você Een last. coco não sabe que me tem assim. Want datgene wat ik niet weet wat ik moet doen, De someter. dat onderwerp ik. Você me te confia que Deus te Want deu ik direção vertrouw para mim. dat God hem de beslissing geeft voor mij. En dan zit na me rust, En dat geeft me rust. na me paz, En vrede. tranquilo. Rustig. Que nós assim, nós tá bem tal caminho. Wat doen we? Gaan we daarheen? A mim não está. Ik weet het niet. A botar uma decisão do chi. Neem jij maar de beslissing, Me está schat. seguro que me tá de dek. Dan weet ik zeker dat ik gedekt ben. Como essa bimita. Ik ben een wijze vrouw. Bij het bis moe rebelde moe bobo. De Bijbel zegt dat de vrouw, Een rebelse vrouw. een rebelse vrouw, die is dom, die is dwaas. Amen. Quem também se me não tem família. Sommige mensen zeggen, ik heb geen gezin, geen familie. Die outro também se me tem família. Anderen zeggen, ik heb een gezin. Pero sin embargo, na Bíblia como se fuera na não tem Maar família. het lijkt alsof ik geen gezin heb. Na não tá tendo conta com o aspecto nós. Ze houden geen rekening met ons. Bisa nós. Zeg ons. Amém. Também que para print de boca cabeça Vanochtend nós. wil ik dat je in je hoofd print Het daarbij ons. over die Wij. nos. Het gaat over ons. En não daarbij over die me. Het gaat niet over mij. En não daarbij over die Het gaat bosso. niet over jou En não alleen. daarbij over die Het onhende. gaat niet over één persoon. Het daarbij over die Het nós. gaat over ons. Ora nós tá lá na família. Wanneer we een gezin leiden, Cada pessoa me se tem conta com todo membro de família. en ieder persoon moet rekening houden met ieder lid van het gezin. Não tá pessoa me se tem conta com todo gente. Het is niet één persoon die rekening moet houden met iedereen. Pero tampouco não tá todo gente me se tem conta com gente. Maar ook niet iedereen moet rekening houden met één persoon. Hobby bia hogar não tá Vaak assim. zijn woningen op die manier. Solamente gente tá tendo conta com todo Alleen gente. één persoon die houdt rekening met iedereen. E só tá slow so mens uit inteiro De dia. ene persoon die sloopt zich de hele dag uit. Of tá todo gente me se tem conta com gente só. Of iedereen moet rekening houden met één persoon alleen. Ele chega. Hij is gekomen. Não babia. Niet praten. E tá contento? Is hij blij? E tá rabia? Is hij boos? Como é tá we? Hoe is hij vandaag? Tensão. Er is een tensie, een spanning Tem família. in het gezin. Mas aqui que coita se com Weet gente. je wat het doet met de mens? Bebiba den sucas. Om in zijn eigen leven, zijn eigen huis, Com tensão. met spanning, Com medo. bang, Em angstig, poari. kan niet lachen, Em popapia. kan niet praten. Ela é bem contente ficar. Hij is blij gekomen. E ti? Hij is er. Ok. Cristiano staat. Christenen zijn wij. We Escucha zijn bom. christenen. Luister goed. Mas aqui que coita se com Weet ele. je wat dat doet met de Mara mens? su espírito. Die bindt zijn geest. Horta su gozo. Die stilt zijn vreugde. Quita su liberdade. Neemt zijn vrijheid af. E não tu gente normal. É para funcionar normal. Het is geen normale persoon meer. Kan niet normaal functioneren. Después nós está espanta. Daarna schrikken we Ora desvia. wanneer hij dwaalt.
Tema familia. In je gezin Taturene tingo tene cuenta kubo. moet iedereen rekening met jou houden. Of tabo tene cuenta kuturene. Of hou jij rekening met iedereen? Bisa nos. Zeg wij. Assim não família não pode funcionar. Zo kan een gezin niet functioneren. Ora família começar, Wanneer een gezin begint, mas ele bia não tem you. vaak zijn er geen kinderen. Ora you bing ilanta, Wanneer het kind opgroeit, eta bing imitar tudo lo que te lanta mira. imiteert het kind alles wat hij ziet. Se te lanta mira que tá escravo tinecas, Of hij groeit op en ziet dat er maar één slaaf is in het huis. of bomba. Of een Bomba. bomba, I weet zo wat het is. een meester. Se abo mostre isinye ku abo sote importante, Of je hebt laten zien of laten leren dat jij alleen belangrijk bent. of basinye ku sote importante. Of je hebt geleerd dat hij alleen belangrijk is, het kind. Se tá abo sote Of importante, jij alleen bent belangrijk. of tá é sote importante. Of hij of zij is alleen belangrijk. De tour manera, Op elk manier esse é te imitar. gaat hij of zij dat imiteren, nadoen. Se tá tu kobo ta compra pen, Als je alles voor hem of haar koopt, tu kos bota hasi pen, alles voor hem of haar doet. ora kaba bota kabeira en katu so dat shush bieu. Wanneer het voorbij is, heb je haren afgetrokken, je bent helemaal vies. Ela sia que te sote importante, Hij heeft geleerd dat hij alleen belangrijk is, of zij. ora bota grande, Wanneer je ouder wordt, porta ni bieu. misschien niet eens oud. Bota drumi malu ribe kama, Dan ben je ziek op het bed. want we pedir glas de água. Je vraagt om een glas water. E pensava, ok, não, que hora bota lanta cozinhar para mim? Zegt hij of zij nu niet. Wanneer sta je op om voor mij te koken? Pessoa te sote importante. Want hij of zij is alleen belangrijk. Esse ba mostre. Dat is wat je hebt laten zien. Ante e hende e te bibira passo seguinte lugar. En dat is de persoon wat hij gaat worden. Of zij gaat Hombre worden voor fumé, zijn woning. Man egoïsta. of vrouw, egoïst. Malcriar. Verwend. Comportante impang riba mesa. Waarschijnlijk, misschien is er geen brood op tafel. Perde bem cas com telefoon. Maar hij komt thuis met een telefoon of zij. Passou basinha. Want je hebt hem of haar geleerd. E qualquer que tanha. Datgene wat hij of zij E wil, hora dat que krijgt hij. tanha. Wanneer hij of zij Se dat sapatear wil. suficiente tanhele. Als hij lang genoeg blijft doordraven, dan krijgt hij het. A popodala bom numa. En jij kan doodvallen. E hende que bolanta. De persoon wat jij doet opgroeien. E hende e tabaitada em Dat su is de seguinte persoon cas. dat hij gaat worden of zij gaat worden in zijn huis. In zijn Tini woning. nós. Sommigen van ons Ta hende e. zijn dat soort mensen. Passou basina nossa lanta. Omdat we zo zijn Esse é o opgevoed. ouro rincado em nós. Dat is wat in ons is geplaatst, geleerd. Of basinha. Of heb je geleerd Que mais que te me se escreve com pen para escola. dat ze een pen nodig hebben voor school? A mim mais me unha não. Ik moet mijn nagels gaan doen. A mim mais me cabei. Ik moet mijn haren gaan doen. Sou na igreja, en antes que da wabo. Want in de gemeente blijft iedereen naar je kijken. Tu rende unha, tu rende encosta. Iedereen heeft nagels, iedereen heeft van alles. Na trabalho, En op werk. bom me sei tas. Je hebt een tas nodig. Bom tas. Een goede tas. Marca. Een merktas. Mas que não tem pão na casa. Ook al is er geen brood thuis. Se não antes que da wami. Als ze naar me blijven A mim não te kijken, conta. dan tel ik niet mee. Anto muito não. En kinderen? Ja, jammer. Jammer. Ante la senhora, En hij of zij heeft dan geleerd quem tem valor. dat hij geen waarde heeft. Quem tem importante. Dat hij niet belangrijk is. Não te papiando com quem que você. Ik praat geen onzin met jullie. Mas para jovem pouco de. Ik heb laatst met een jongere gesproken. E tas com suende nanting. Não Dat pode is comprar wat auto zijn- com ele. Ouders heeft, daar kunnen ze een auto mee kopen. Mas não se tá com papai de la curaçao pe yuna. Maar ze kopen wel kleren van La Curaçao voor de kinderen. E pressão que o mundo tá dando. De druk die de wereld geeft, Se nós não deal com ele, als we daar niet mee é coisa omgaan, assim com nós. wat gebeurt er dan? Pero portata sina balanta, sina na Misschien ben je zo planta de opgegroeid, bo. hebben ze zo in je geplant. Bonda ni mire. Je ziet het niet eens. Tapi da tra. Ik werk toch? Mi mesta tia kon aqui para trabalho. Ik heb die dingen nodig voor werk. Então botar pressão e guiabo. En je laat die druk jou leiden.